elke dag van het leven, als het kan. Dit is jouw laatste single. Is dat ook een beetje je levensmotto? Ja, dat is toch wel een beetje de slogan. Geniet van het leven, laat de zon in je hart. Dat zijn toch dingen. Ik ben al eenmaal zo. Dat is ook een van mijn singeltjes. Dat zijn toch wel de belangrijke dingen in het leven. Gewoon blijven zoals je bent. En een beetje genieten. Deze week schiet ik weer de studio in. Er zullen toch weer nieuwe plaatjes gemaakt moeten worden. Ondanks dat die laatste single het nog hartstikke goed doet. En ja, we blijven toch altijd bezig. Want het is een artiestenbestaan. Het is hetzelfde als watertrappelen. Als je niet trappelt, dan zak je naar beneden. Dus ja, van de week ga ik weer naar de studio en probeer ik weer iets nieuws te maken. Het is elke keer weer spannend om weer iets nieuws te schrijven en kijken wat het lukt. Ja, ik heb een hele hoop demo's gemaakt. En die gaan we uitwerken. En wat er nou uit gaat komen. Ja, ik wil toch maar weer een liedje maken. Ja, een beetje uptempo denk ik wel. Een beetje het feest houden, denk ik. Ik denk dat het beste is voor mij op dit moment. En wanneer kunnen we dat ongeveer verwachten? Ja, ik wil met dit jaar eigenlijk nog wel. Dan moet ik even met mijn platenbaas nog overleggen. Want ik ben niet als enige de baas. Hij heeft ook wat te zeggen, de platenbaas. Maar ik wil eigenlijk dit jaar nog wel een plaat uitbrengen, ja.